Ik ben nu bij het themapark in Harkema, bij de Spitkate. Bij de locatie waar ze het decor bouwen. Je ziet al stukjes ervan hier achter me. De man ben ook direct even naar huis om eten. Die gaan naast me verder. Ik ga nog naar huis. Ik ga het even 10 of filmen en nou, werkelijk, het wordt prachtig mooi. Dat beloof ik je. Daar goed, ja? Ja, dan moet ik het ding vastmaken. Ja, dat mag. Goeiedag jonge dame. Goeiedag. Dan weer zo even op show met die gefilmd staan. Juist. En door had de whole werk pas hier als je ook. Hartstikke mooi. Ik vind die Veel peel met net, Joby op elkaar op zo. ik vind die peel net mooi rustig. Oh. Mag ik nou praten of net? Nee, ja. Is klaar? Ja, ja. Geweldig. Wat een mooi streepje. Een mooie plaat.